Het Simmerblomke. Ik heb weer een prachtig mooi boeketje bij me van Gildedas Bloemenboutique uit de Westerheen. Maar we zijn nu in Koortsetelen, onderwijs naar Tjekke. Het Tjekke is al 4 jaar mantelzwaarger voor haar man Bart. En haar bovenvrouw Seike die voelt wel dat dat een bosje bloemen verdient. Dus ik heb er weer een prachtig in mijn naam en we zullen even zien als ze thuis is. De sleutel zit in de deur, maar ik bel je toch maar even aan. Dat is zo rigoureus hoe het ik ben net. Goeie met je. Ben je al checken? Ja, dat klopt. Helemaal goed. Kun je krijgen een stapje naar voren, want dan kunnen we jou goed zien. Ja. Ik heb namelijk wat voor jou. Dat ziet er mooi uit, ja. En waar is dat voor? Nou, er had iemand dus een berichtje gestuurd, want die vertelde jou bij een mantelzwaarger van jouw man. Ja. Of jou hier? Ja. Ja. Wat is er aan de hand met jouw man? Kun je er iets over vertellen? Ja, die had een herseninfarct toen een medische mister. Och. Ja. Ja, zo dwaande. Ik denk al, je stapje hier. Ik denk, zo er wat waarde hier op de buurt. Maar, nou, dat ziet er heel mooi uit. Ja, jou hebt een prutte zwaargek over je man? Ja, zeker. Ja, ja. Want er zijn toch wel prutte dingen wat er net mee kennen? Of, Nee, hier zou mij de broek ophelpen en nou, naar de wc. En ja, ik mag de morgen wel wat mee helpen. Ik kan ook niks met de linkerhand net. Dus, en de linkervoet sleept er wat mee. Ja. Ja, dat is dan toch wel een hele zwaar halfjaar hier. Ja, zeker. Ja, en in het begin weer het heel heftig. Ik kreeg een heel leven. Hè. Ik bedoel, maar ja, het draaide alle jaar omheen. Maar na gelukkig hulp van de thuiszorg. Hey, ik prima, ja, ik ken het beter. Dus ja. Nou, dat scheelt dan alweer een beetje inderdaad. Ja. Maar er was iemand en die had dus een berichtje gestuurd en die vertelde dit verhaal. En die zei, Tjekke verdient het wel een bosje bloemen. Heb je een idee waar dat wijzen kan? Ja, ik zou net weten. Ik denk Jolanda. Het is iemand van de buurt. Oh. Een boervrouw. Zeker? Ja, klopt het inderdaad. Ja, een heel Bjorn ben dat. Ja, heb je goed contact? Ja, heel goed. We hadden van een weekend naar Wester barbecuen. Ja, zeker. Ja, goeie meisjes, die zijn altijd juist klaar. Nou, dat is heel belangrijk. Ja. Van haar dus eigenlijk dit mooie bosje bloemen. Dus alsjeblieft. Oh, dank u wel. Hartstikke bedankt. Zeker bedankt, ja? Dat ligt het erop, of dat? Ja, zeker. Een heel mooi bos.